je een... Bearbubble? Bearbubble! Bearbubble? Waar is ze? Bubbles kunnen toch niet verdrinken, hè? Oh, nee. Ze is kapot! Hoe vertellen we het haar ook? Kyoto's hebben geen ouders, toch? Wacht, dit is simpel. We zetten haar weer in elkaar. Kunnen we dat wel? Ja, ik doe het zo vaak. Oké, eerste keer. Verzamel de bubbels. En dat is alles. Bearbubble, kun je me horen? Oké, het gaat niet zoals gepland. Het is een Frankenbubble. Door Bearbubble maakten wij de beste plons ooit. Laten we het nog een keer doen.